flinterdun haar, wegtrekkende haargrens. Nou, als de zon erop staat, kijk je er dwars doorheen. Nou ja, en dat wil je niet. En helemaal niet in je 20 jaren. Ik had dit probleem wel en ik probeerde het eigenlijk allemaal een beetje te camoufleren met mijn camouflagehaar. Door het gewoon wat naar voren te drukken en zo te verbergen. Nu ben ik bijna 30 en ik zie mijn haargrens steeds verder naar achter. Dat ik eigenlijk denk van, nou ja, het noodlot is toegeslagen, ik word kaal. Er zijn mogelijkheden gelukkig. Dus ik ben hier om met jullie de mogelijkheden te delen die ik heb ervaren. Een oplossing te zoeken voor dun haar en een wegtrekkende haargrens. Ja, als je een probleem hebt, dan moet je daar volgens mij wat aan gaan doen in mijn optiek. Dat begint eigenlijk altijd met een beetje een stukje research. En die research, die doe je dan op internet. En dan zie je eigenlijk heel veel verschillende mogelijkheden die er zijn om mijn haar dikker te maken. Of mijn haargrens dan terug te trekken. Zou dan een transplantatie zijn. Maar eigenlijk heel veel manieren waarvan je soms denkt van, zit daar iets voor mij bij? Nou ja, en die transplantatie, dat vond ik wel iets dat het permanent is. Wat een goed resultaat kan geven. En waar ik wel in geloofde. Toen ben ik dat verder op internet gaan zoeken. En ik gewoon simpelweg afspraken maken bij organisaties die dit dus aanbieden. Ik ben nu bijna 30 en ik zie mijn haargrens nog steeds verder wegtrekken. Dus er zijn wel dingen waarvan je denkt van, of keuzes moet maken. Van, ga je ervoor of gaat het er gewoon helemaal af? En ik weet nog goed, ik stond bij een voetbal-WK-wedstrijd. En ik zag daar een bekende en die vertelde mij over zijn haartransplantatie. Ja, alsof hij 2 warme zwarmerbroodjes had gehaald op de hoek na het stappen. Zo makkelijk ging het eigenlijk voor hem. Nou ja, en dat triggerde mij toch wel weer om daar toch weer even verder te gaan kijken. Nou ja, en toen zo verder gaan googlen, keek ik ook naar reviews. Nou, en toen kwam ik dus eigenlijk terecht bij HairTech. Nou, en hier werd ik eigenlijk direct al heel blij van. En toen was ik er nog niet eens geweest, maar van alleen al het lezen van de reviews. Want die zijn gewoon 5-sterren reviews en mensen zijn daar gewoon hartstikke laaiend enthousiast over. Dus dit motiveerde mij om ook een intakeformulier in te vullen. Nou, en ik werd diezelfde avond werd ik gewoon nog gebeld. En die dag daarna zat ik ook aan tafel en was ik daar voor een intakegesprek. Nou, en als je dan dat intakegesprek ingaat, dan werd ik al heel hartelijk ontvangen. Werden eigenlijk al mijn vragen beantwoord waar je dan mee zit, hè, als je dan een haartransplantatie gaat doen. En werd mij ook uitgelegd in de stappen, als je dan een haartransplantatie gaat doen, hoe dat dan eruit gaat zien. Deze? En dat begint natuurlijk met die intake zelf, waarbij wordt gekeken naar het donorgebied, of jij überhaupt wel het haar hebt om te transplanteren. En daarnaast gaan ze dus ook kijken naar de kwaliteit van jouw haar, die dan vervolgens verplaatst zou kunnen worden naar de voorkant. Leek bij mij eigenlijk dus heel positief te zijn, dus ik was heel blij. En ik zag daar dus mogelijkheden in dat ik mijn haargrens weer terug kon krijgen. En dat ik een volle bos aan de voorkant van mijn haren weer zag zitten. En toen heb ik eigenlijk vrij snel besloten om die behandeling te gaan doen. Daarom zit ik dus nu hier in het hotel. Waar ik vannacht lekker blijf slapen om uitgerust de kamer of de behandeling in te gaan. Ik kan ook nog lekker in bad, zie ik. Dus het zit vlakbij je HairTech, dus ik kan morgenochtend uit mijn bed rollen, direct naar HairTech. En dan gaat het gebeuren. Dus ik kijk er enorm naar uit. Natuurlijk hartstikke spannend, omdat het zo spannend is en omdat mensen er misschien niet echt een idee bij hebben, ga ik jullie die hele dag meenemen en laten zien wat nou zo'n transplantatie inhoudt, vanaf het begin tot het eind. En wil jij nou zien hoe dat hele proces gaat, kijk dan die video hieronder, waar ik jullie meeneem in het gehele proces. Ik kijk ernaar uit en zie jullie dan op naar een volle bos!